Goedemorgen, Kees Wielstra. Ja, goedemorgen. Ja, want je bent een Kees, hè, als nieuwe listloeker van de gemeentebelangen Dantebedeel. En de partij die zei, ja, we hadden er al vertrouwen in. En Wiels zelf die zit echt te popelen om verder te bouwen onder een sterk en onze Dantebedeel. Ja. Klopt het? Ja, dat zei je al tegen. De Kees Wielstra die zit ernaast en die zit al te glunderen in. En dat is ik zo. En ik had er ontzettend vol nog in. En nou, de energie hakker viel ik ervoor om weer trots te gaan. Maar het bestuur van onze gemeente. Vanuit mijn rol momenteel als wethouder help ik daar al een skofko om mijzelf. Ja. Maar ik zit hier net als wethouder. Ik ga nou de pet op van listloeker van gemeentebelangen. De lokale partij van de gemeente Dantebedeel. En kwartlien hebben we ledenvergadering gewoon. En de leden van de gemeentebelangen Dantebedeel, dat is een vereniging. En die leden die mij al stemmen. En die gaan unaniem zijn, dan moet Kees Wielstra maar weer de listloeker worden. Wat voor gevoel joh dat dan, joh? Want unaniem, dus eigenlijk ben je de echte man ervoor dus. Ja. Een gevoel. Ja, ik had er ontzettend veel zin in natuurlijk om te doen in eerste instantie. Het viel ik als een grote verantwoordelijkheid. Want een gemeentebestuur, dat is vanzelf net samen wat. Maar het is best ingewikkeld. Als het alleen nog al juist hoe de gemeentefinanciën in elkaar zit. Hoe ingewikkelde opgaven, zoals bijvoorbeeld de zorg voor de jeugd en voor de Rijnen. De gemeente is eigenlijk van een hele protte dingen. En dat maakt het zo ingewikkeld. En van daaruit hadden leden van gemeentebelangen de Dantebedeel. Ik zei, wie willen dan een listloeker hebben. Mijn ervaring, die snapt hoe die materie in elkaar zit. Dat we, zo gauw dat we een bestuursperiode ingaan, dat we ook voor het los kennen. Nou, en dat kennen ze dus. Je kan uit voor los. Dat hing natuurlijk helemaal van de kiezer hoor. Want er komt aan de eerste periode, dan gaan we natuurlijk campagne voeren met de politieke partijen. Dan kunnen de meesten, alle partijen goed is weer op straat verwacht. En bij de winkelcentra. En 18 maart, dan hebben we de verkiezingen. Nou, dan komt er een coalitieonderhandeling. En dan gaan we zien of we dan als gemeentebelangen Dantebedeel weer deel uit kennen van de coalitie. Ja, heb je daar vertrouwen in? Ja, daar heb ik alle vertrouwen in, omdat de relatie tussen onze partij gemeentebelangen en de orenpartijen heel groot is. De orenpartijen die stralen iedere keer wel uit dat ze een heel groot vertrouwen hebben in onze partij. En van daaruit ging ik ervan uit dat wel goed komt. Ja, je bent dus eigenlijk nou het boegbeeld van de gemeentebelangen Dantebedeel. Ja. Dan komt wat je zei, ik al zei, dan komt die aans nog heel wat op je oor. Nou, hier nou over de verkiezingen, hè, maar het verkiezingsprogramma is er dan net wel. Nee, dat is nog net versteld. We gaan nou een concept lezen. En dat maakt we de komende tijd ook met de leden aan. Hè, want een ledenpartij, dan had iedereen er wat toe te zeggen. We zijn nu aan het filteren van welke thema's ben dan de komende tijd belangrijk om het te halen met de verkiezingen. Hè. We gaan jeder verkiezingen gewoon. Dan gaat het over de zelfstandigheid van de gemeente. Maar de gemeente opgaan in een hele grote gemeente, maar ik biggeliefst maar is Friesland. Daarvan gaan we toen zijn, absoluut net. Het vierste groot, onbestuurbaar, menselijke maatjes voor het net. Nou, dat is slagen. En zo binnen voor de komende periode ook weer een aantal thema's. Ik denk dat de bereikbaarheid van bijvoorbeeld de Westerijnjaren, daar zitten we nou, vast op een centrale asbest, daar mag het echt een heel slag om. Nou, er zijn heel soort mensen in de Westerijn, maar echt eromheen. En het waren eromheen die zeiden, ja, gemeente, los dat echte probleem nou eens op. Die wegversmallingjes op het Tjerkenstreet en de Verlengstationstreet, dat is al wel mooi, maar dat is al heel labwerk. Los het nou het echte probleem op en maak je een aansluiting op die centrale as. Nou, daar wil we als gemeentebelangen Dantebedeel heel graag mee denken. En wat die dan loskomt, dat willen we graag met de inwoners van het dorp praten. Ja, dus ik kreeg een inspraak eigenlijk een beetje in dit verkiezingsprogramma. Zo? Absoluut, ja. Ja, dat is absoluut zo. En zo zijn er waarschijnlijk nog een paar andere onderwerpen. Als het gaat bijvoorbeeld door de opvang van vluchtelingen. Want daar is juist echt wel nog verschillen in hoe de partijen erover denken. Hè. Dan is het wat meer de links georiënteerde partijen die het zeggen van daar leidt een hele grote verantwoordelijkheid voor de gemeenten. En wij vielen als gemeentebelangen Dantebedeel daar echt wel een verantwoordelijkheid in. Maar wij zeggen wel, de inwoners van onze gemeente en de mensen die het op u als bestuurders stemmen, die dus kiezen, die staan voor ons wel altijd op in. Dus wij kregen een opdracht vanuit het Riekwijk, daar kunnen we echt net onderuit. Volgend jaar krijgen we daar waarschijnlijk weer een nieuwe opdracht in. En dan zullen we echt bij wat dwangmaten. Dan mag we ze onder wet houden en dat kerst verkiezen om dat onder protest te doen. Maar dan zegt het wel dwangmaten. Dan vinden we dat het onder de uitgangspunten voor dwangmaten. Juist. En dat denk ik dat ongeveer de thema's binnen die de komende tijd spelen.
Ja, maar ik een heel paar inwoners bijvoorbeeld. Hè. Zie je een wenning. Ja. Hoe stuur je daar zien voor als partij zijn? Nou, ik denk dat daar helemaal geen verschil zit tussen alle partijen die meedoen onder verkiezingen. Want iedereen wil graag bouwen. Iedereen met een dak boven een holle. Iedereen vindt het verschrikkelijk dat mensen, jongeren niet tot hun 30ste bij de mem in huis wonen maat, omdat er gewoon net een betaalbare wenning te vinden is. Dat vindt iedereen onacceptabel en iedereen wil graag bouwen. Ik maak sinds mei als wethouder die portefeuille wijnen loeken. En dat vind ik prachtig mooi om te doen. Dus ik zou er ontzettend veel nog aan hebben om of vanuit een gemeenteraad of vanuit het college de komende tijd daar rond te loeken. Ja, want waarom eigenlijk dan? Nou, omdat ik zorg dat er een heel soort dingen wel mogelijk zijn. Er binnen in alle gemeenten in Nederland zijn er ook problemen. Soms met stikstof en soms met Natura 2000 en nou, alle andere problemen, netcongestie vooral. Maar als je mij nuchter gezond verstaan aan de slag gaan en dan goed kiezen vanaf waar ik dan wil bouwen en waar net, dan kiest ik wel redelijk rap ergens komen en vol productie maatje. Ik denk dat we de komende 4 jaar in de Westerheen alleen nog al tussen de 250 en de 300 wenningen erbij krijgen. En dat werkt het zo echt voor Van Worden en Dan Waard. En voor de liefste dorpen gaat dat in wat liefste aantal vanzelf. Want dat moet ik bij het dorp passen. Maar Zak is toch wel onderwijs timmeren om echt goede oplossingen. En je moet heel goed kiezen wat voor soort wenningen je dan bouwen in. Hè? Want net iedereen wil in een appartementje. En net iedereen wil in een groot landgoed. Nee. Dus daar moeten we heel zorgvuldig mee omgaan. En goed in gesprek met partijen als een Liander. Maar ook met de provincie. Hè? Want de provincie die stelt een heel grote regels voor de gemeentes op. En dan moeten we zo'n horen. Maar in Oerlis is een heel soort mogelijk. Dus van daaruit had onze partij gemeentebelangen Nantebedeel zijn. We willen wat ondervinding, in elk geval in de top van onze list. Want die, als de ondervinding op die haast ik netwerk opbouwt. In de lijn met gedeputeerden binnen dan kwad. Maar een partij als Liander binnen kwad. Maar de dwarsbelangen, die lijn binnen kwad. En dat is altijd heel noffelijk. En daar achteraan, achter de top 3, zeg maar. Daar komen dan ook weer alle nieuwe mensen. Want nee bloed in de politiek is vanzelf hartstikke belangrijk. Ik kan wichtig wezen, maar ik kan misschien ook stoorzender wezen, want die hadden natuurlijk wel oren ideeën. Ja, maar die oren ideeën, die zijn dus hartstikke welkom. En dat mag je ook wel eens wat meer dromerige en wat meer visionaire ideeën wezen. Maar door die balans op een stukje ondervinding en naar je mensen, krijg je de beste resultaten. Ja. En wat een blinde vlek is in onze gemeentelijke politiek, echt hier, vind ik heel serieus, vind ik heel ernstig, is het sociaal domein. De zorg. Van de jeugd en Noord-Rijn. De zorg is een onderdeel, het is ongeveer de helft van onze gemeentebegroting. Dus 20 miljoen euro gaat er in de gemeente om. Komt er per jaar in en gaat er per jaar uit. Meer dan de helft daarvan gaat in het sociaal domein op. Dus dat is de participatiewet, de wet maatschappelijke ondersteuning, WMO en de jeugdwet. En dat is natuurlijk een soort geld, maar dan had ik heel veel impact op wat het met mensen doet, wat het met de jeugd doet, wat het met de Noord-Rijn doet. Nou, daar gaat het eigenlijk nooit over in de gemeenteraad. Omdat mensen dat gewoon ingewikkeld vinden om het erover te hebben. Ze willen hun handen net ombranden, zo? Nou ja, alle keuzes die makkelijk, die hebben gevolgen voor de mensen in de huiskamers en die in de zorg zitten. Ja. En daar hast met kwetsbare mensen te maken. En als je net begrijpt hoe die materie in was zit, hoe de wetgeving in was zit, wat voor gevolgen het een keuze had, dan maakt het misschien wel geen keuze. En dus, nou, wie hij als gemeentebelangen dan te bedelen, mensen in de top van de lijst staan, die er wel verstaan van haar, die het uit de jeugd zwaar wij komen, die weten wat er gebeurt op het moment dat jou iemand uit de ouderlijke macht ontzetten, een baan. Want dat had verschrikkelijk volle impact op een huishouding. Nou, en als je dat weet, dan weet je echt ongeveer beter inschatten in elk geval wat voor keuzes, wat voor effecten uit die keuzes had die jou in de gemeente het CL achter die morgen van het gemeentehuis meidje. Ja, dus de kandidatenlijst, daar werd aan bijvoorbeeld, mensen komen erop die er echt verstand van hadden dus. Ja, die uit het werkveld wij komen. En dat vinden we heel belangrijk. We vinden het net handig om alleen mensen in hetzelfde werkgebied, bijvoorbeeld alleen mensen in het onderwijs of alleen nog maar boeren.
een boer ergens bovenaan in een lijst staan. Maar omdat de gemeente hoe zoveel dingen geeft, maar je mensen uit verschillende vakgebieden hebben. En we vinden het belangrijk om aanpakkers te hebben. Net mensen die alleen nog maar zitten te praten en ingewikkelde verhalen horen, maar beide voeten op de grond en dan aanpakken. De problemen bij de kop. Want een probleem in de gemeente is meestal net een soort van natuurverschijnsel wat die ook komt, maar het had altijd een oorzaak. Dus als die oorzaak just, dan kun je daar ook weer op anticiperen en daar een mooie oplossing van bedenken. Ja, nou is natuurlijk die oorzaak maar oplost worden. Kandidatenlijst. Leeftijden. Want je zei al van een ervaren boer. Maar er zit ook jeugd bij dan? Ja, en dan is het even een vraag wat is jeugd. Want ik ben zelf 43 en ik viel mezelf echt nog bij de jeugd. Maar er zijn orenmeesten die denken daar wel over hoor. Maar we hadden bijvoorbeeld ook, de tweede op onze partij die is 23 hier. Maar die had ook al een paar hier ervaring vanzelf. En zo geven we door het hele spectrum heen van mensen die het oer de zondag binnen. Ja, maar wel mensen die eigenlijk praten over hun bepaalde vakgebied, laat het zo zeggen. Ja, precies. Maar wij vinden het wel lastig dat mensen die de 60 passeert binnen, met alle respect voor de mensen die het 60 passeert binnen, dat die nou in een gemeenteraad beslissen moeten, bepalen moeten wat goed is voor de jongerijn. Want let dat nou trouw iemand dwan die het krijgt uit die jeugdige groep bijkomt. Er is net iemand van 16 in een gemeenteraad, hebben we dat mij net in Nederland. Maar iemand die 23 is, die feelt nog heel goed en die zorgt wat er bij die jongerijn wat. Ja. Dus daar mag ik gebruik van mij. Ja, dus op leeftijd eigenlijk nog, uitziekje waar en neem maar op. Maar die, leeftijd dat een heel prettig. Ja, want iemand van 60 die zei van, die disco of weet ik veel, dat hoeft niet meer. Hè? Zo. Nou ja, dat kan gebeuren. Ja. Die zien net zo wat er nou echt onder de jeugd leeft. Nee. Dus spreiding op leeftijd is heel belangrijk. En spreiding hoe de dwarpen. We hebben wel nou zien dat het wat lastiger is om in Veenwouden een protomeester te vinden. Maar we hebben wel mensen uit Veenwouden die actief zijn in het dorp. En uit alle dorpen van de gemeente zijn er mensen die het op een lijst van gemeentebelangen dansbedeeld staan. Wat is nou jouw lijstvraag? Wat is nou jouw belangrijkste boodschap aan de inwoners nou als lijsttrekker? Ja, lijstloeker mag ik uitzetten. Hè? Nou, de belangrijkste boodschap vanuit mij als lijstloeker van gemeentebelangen dansbedeeld is wel, geen alsjeblieft verdiep je in wetpartijen of verstenen welke keuzes als ze meidje willen in de komende 4 jaar. En geen dan 18 maart naar de stembus. Kees Wierstra, tegen dank. En Sint-Klaas West, ik wens je een mooie crisis. Dank u wel, Jen van hetzelfde.